Friesland heeft geen grote rivieren, maar elke rivier is oeroud en daarom bijzonder. De Borne, Fries de Boon, ook bekend als het Ouddiep of Koningsdiep, is een riviertje in Friesland dat stroomt van Bakkeveen tot Ernsum. Historisch mondde het uit in de Middelzee. Omstreeks 1200 was de Middelzee zo ver dichtgeslipt dat er voor de boeren een afwateringskanaal naar het Sneekermeer moest worden gegraven. Als kind woonde ik aan deze boren en voor mij was hij meer dan alleen een rivier. Ik reisde met hem mee naar vroeger, toen alles spannender en mooier was. En naar de streken achter de horizon, naar de plek waar die begint. Een plek die ik zelf ooit wilde zoeken, want niemand wist waar dat was en hoe die eruit zag. De boren gaf me mijn dromen en mijn verhalen. Nu woon ik al lang ergens anders. En soms lijkt het of ik mijn verhalen kwijt ben geraakt. En de bron? Die heb ik nog steeds niet gezien. Maar heb ik er wel eens echt naar gezocht? Theekoepeltje, park met hek, een deftig gebouw, Kopersburg. Hier staat het kasteel, ik weet het zeker, de Koperen Burcht. Maar waar dan? Ik ben Bart, het jongetje uit Ivanhoe. Ik zit bij mijn vader achter op zijn brommer en we rijden door Akkrum. Soms denk ik dat ik hem zie. Een ruïne, in de bomen achter het gebouw, aan het water. Maar we gaan altijd zo snel. Nee, je stond helemaal net een kasteel. Dat lijkt het misschien wel een beetje zo. Maar dat is het net. Het is een gebouw wat u schonken is. Toch Volkert Harmen Kuipers. Die is hier geboren in Akkrum in 1843. En die is in Amerika rijk geworden. Toch hele goede zaken te doen. En Kopersburg, omdat Frank Cooper geboren werd als Frank Kuipers. Volkert Kuipers. Maar dat konden ze in Amerika net goed uitspreken, vandaar dat het Frank Cooper is. Volkert werd geboren aan de Waaswal. Dat weer een drukke vaart dus, de boren. En dan wil je altijd leven voor de doorlangs. Dus ik denk dat dat ook een redenwest is dat hij wat avontuurlijk instelt wie. En op die manier denk ik dat hij het idee opvat had om naar Amerika te gaan. En dat is slagger. Hij is daar omgekomen, had werk zocht, had er kriegen. En toen had er na heel lang wrotten en wramen, om het zo maar te zeggen, had de kapitaalmaker, had de twee grootste warenhuizen in Amerika zetten litten. Te weten in Chicago en New York. Elke keer kwam er weer om in Akkrum om zijn huis te bezieken, want ze hebben weer al verstoren. En toen zeggen dus hoe de ouderij hier aan tafel weer. Vandaar dat het idee kwam om dit mooie gebouw hier achter u aan de arme bevolking van Akkrum te schenken. De eerste reden dat er in de kranten kwam. De opening van dit prachtige gebouw, dat weer in 1901. En de tweede keer, 4 jaar later, maar de begrafenis van hem en zijn vrouw.
Ze hebben beide in Amerika verstaan, maar woonden hier graag in het mausoleum, wat de bouwlitten hier begroeven worden. En dat geschiedde. Mijn fanfare en alles eromheen. En toen kwamen ze hier bij het mausoleum. Toen werden de kisten 12 centimeter te groot. En dat was dus een probleem. Ons dorp is een van de oudste van Friesland. Dat weten alle kinderen en Oldenboorden. Voordat hij in Dokkum vermoord werd, heeft Bonifatius hier aan de Boorden overnacht. Dat geloven alle kinderen uit Oldenboorden en we zijn er trots op. Maar ben ik de enige die s'avonds in bed wel eens denkt van... waarom was hij hier eigenlijk? Hoe wist hij waar Oldenboorden lag? Er waren toen nog geen wegen. Zo'n gedachte duurde nooit erg lang. De mensen denken dat dat komt vanwege de rivier, de Borne, Sajetti. En men denkt, nou, Sassela de Boon, dan ik wil ons hier naar me komen wezen. Maar in 1622 schreeuwt Winsemius in zijn kroniek heel wat oors. Die schreeuwt dan dat het dorp Boorn heeft de namen van den Borne of Bron. Welk fontein of springend water is, boven welke in voortijden de ingezetenen die kerk gebouwd hebben. En dat zullen we omrennen naar Bonifatius. Bonifatius die voert een walzet hier in Boorn, een boanne ontdekt. En boven die boanne werd hij udoopt, een kapeltje bouwt. Later wordt dat de Pancratiuskerke en zo'n 1753 is dat dan de huidige Doelhofkerke. In 1728 is in de Tour de Bliksemslijn en in 1753 is het schip met de zijbeuken van de oude Pancratius afbrutsen. En toen is de Doelhofkerk gebouwd zoals die nou is. Maar toen is echt die put wat in de vergetelheid rekken. Tot aan 1954, toen waar het huidige interieur in de kerk gezet. En Jelle Hofstra, de timmerman, echt kerkelid die erbij belutsen wie, die vond op een gegeven ogenblik op de ranen van het koor een hele diepe put. Nou, die put die is weer volgooid met puin en we weten alleen nog het plak. Maar we hopen dat er in kwattens weer riepen gaat. He took with him a picket number of his personal folders and pitched the cap upon the bank of the river Borden, which flows through the territoires called Westereke and Oster and divided hem. Dat staat in een vita, het is al wat Engels, over Bonifatius uit 166. Borne, dat is zelfs de boon. En Westereke en Oster, dat binnen Westergo en Oostergo. Dat binnen een paar streken waarin Friesland verdeeld wordt.
Wij gingen vroeger te zwemmen als band op een plakje boeten naar de boon, dat nemen we Zoonheuvel. En ik wist zeker dat tot het plak weer werd Bonifatius koning Redbad van de Friezen dopen zou. Maar koning Redbad die weigerde, doet er jaren dat zijn onchristelijke voorvaderen net in de hemel mochten. Later begreep ik dat een plakwest had werd strooisoon opslaan weer. En dat verhaal van Redbad, dat klopt het eigenlijk net. Want Redbad die wie al deer van het Bonifatius hier kwam. Ik heb op internet kaarten gevonden en de kerst op zender de Bon vroeger een iepen verbinding hier met de IJsselmar, de Aalmere. Nou, en Bonifatius die is uit Utrecht waar hij kwam per boord deze kant op. Dus hij kan zo onder haas oorslaan wijzen deze kant op en dan is er de Bon absoluut hier ik wijs, denk ik. Ja, en als we dan ook nog weten dat de kerken in dit venige gebied op een terp gebouwd is, dan is het verhaal van die boanen die er dus voen is, en die in 54 hectare ondutsen is, kan dan heel wel klappen met het verhaal van Bonifatius. Het bos. Eindelijk vaar ik over de grens. Hier begint die onbekende, spannende wereld die achter de horizon ligt. Hier wonen de helden, die ik alleen op de televisie zie. Zou ik ze vandaag tegenkomen? Hier wordt de stugge boer uit het dorp opeens een stoere, maar ook liefdevolle cowboy. Hier krijg ik heftige verlangens die ik zelf niet eens begrijp. Op mijn 15e meende ik mijn ideale vrouw te hebben gevonden. Ik droomde ervan haar aan boord te nemen van een kano en haar zachtjes voor te peddelen over de Opstelandse Compagnonsvaart naar het Koningsdiep, een van de grote 4 rivieren van Friesland, achter mijn geboortedorp Terwispel. Het ging niet door. Ik had geen kano en zij was ook 15, maar vond mij veel te jong. Ze wilde niet, ook niet toen ik het de volgende 3 jaar lang keer op keer bleef vragen. Kennelijk moest ik ergens anders een geliefde zoeken. Nou, dat duurde wel even voordat mijn dad in Amsterdam belangstelling hier voor een jonkje uit Friesland. Je moet je er eerst wel een beetje in vechten, want dan ben je zo'n puberjongen die nog maar een paar poekels op een kop omrint en daar had de vrouw net direct de belangstelling voor. Als ik me eenzaam voelde, dan ging ik vaak te kuieren bij achter het oude station Sloterdijk. Daar had je een hele opspuitend gebied. En mijn willige bosjes en zo, dus dat liep het dan wel wat op wat je bij stikken oud-jeppen langs de kant staan, sjuggen. En
Ja, daar ren je dan wat om. Geen rivier verzeild, want we opspuiten gebied, dat wie ik surrogaat, maar het liep er toch wat op. En dan dacht ik, ja, het oude jip en dan een kano en daar een vrouw in. Mooi. Ik was intussen in werkkringen verzeild geraakt, zoals de Sleep-In aan de Looiersgracht in Amsterdam, waar ik een Zweedse vrouw ontmoette die ik voor ideaal aanzag. Ze nam me aan boord van een vaartuig, per trein, reisde vervolgens Göteborg voorbij, waar ze me haar woning midden in een bos liet zien en ik haar vrienden leerde kennen. Na 3 weken chlorofiele harmonie kwam haar echtgenoot terug en kon ik wel weer gaan. Haar vrienden bleef ik echter zien. Ik leerde Zweeds en dacht mijn wortels uit Ter Wispel in het Zweedse woud terug te vinden. Het oude Jip, ik vind het een prachtige rivier met een soort meanders erin. En daar heb ik altijd wel wat mee aan, maar zo schreeuw ik. Het Sint-Wurg net zo vaak meer. Het is eigenlijk wel een beetje voortzakken. Het beeld, maar wel de behoefte om daar vaak heen. Maar nog je weer ben, denk ik, ja, ben kwart maar eens zien hoe dat er ik op oren steken bij leidt. Prachtig man, hier. Hoeveel jongens hebben niet aan dit riviertje gespeeld? Met hun eigen dromen, hun eigen grenzen en hun eigen horizon? Vroeger was een weiland de prairie, een paar bomen een woud en in de verte lagen de bergen. Maar waar dan? Hier zie ik ze niet. Ze blijven achter de horizon. Volkert Kuipers ging echt naar Amerika. Voor Liekle en Hilbert leeft Bonifatius eigenlijk nog steeds. En Atte volgde zijn ideale vrouw over de horizon. Ik ben nu in de buurt van Bakkeveen en het is hier prachtig. Maar toch niet zo mooi en spannend als ik me dat als kind voorstelde. Hoe lang weet ik dat eigenlijk al? Is dat de reden dat ik hier nooit eerder naartoe ben gegaan en dat ik nu in Amsterdam woon? Ik kan niet verder. Hier eindigt mijn tocht. Waar begint hier de rivier? Is dit dan een bron? Een bron is toch een put, een borrelend gat in de grond, een opening in een berghelling? Jammer. De Boorn heeft helemaal geen echte bron meer. Tenminste, zo lijkt het. Of misschien heeft hij ook altijd alleen maar in mijn hoofd bestaan. Maar de Boorn stroomt hier al wel duizenden jaren en dat is bijzonder. En zolang hij blijft bestaan, is deze rivier wel een bron. Een boanne. Met oude en nieuwe verhalen. Maar deze komen niet meer vanzelf zoals vroeger. Nu moet ik ze gaan zoeken.